Alexander. Wys die tande. Wys jou tande. Wys. Ah, sit. Had ik nou afgeneem? Ja, cool. Waar zit die screen een beetje af voordat hij van mij kijkt? Kent je dit weer? Poef paf! Poef paf! Poef paf! Poef paf! Poef paf! Poef paf! Die arme kind kry nie asem nie, so maar lag. Alexander, kijk daar, wat is dit? Say, there's mama's in her mouth. Say, there's mama's in it. There's mama's in it. Alexander, wat is dit?